dorpke, niet wiet van hier, daar liggen 25 huskes op een rie. Daar staat de kerkske en een café, en de drogist verkoopt alleen kamillethee. Eike pluinke en eene plis, en een pastoor de eigenlijk burgemeester is. Een kar, een paardje, dat brengt ik treer, want de bus die veert alleen bij rijgeweer. En midden in dat dorpje woont een dokterke, dus S, u gooit een schet mankeert. God dan dreer, om te horen wat dat dokterke zijn kranke adviseert. O kook, doe het in de fles en klots, klots, klots. O kook, doe het in de fles en klots, klots, klots. Dan komt een hoos los, dan komt een hoos los. Geef dan de kleinste kenjer in de lodge. O kook, doe het in de fles en klots. Dus dat is net lastig, hè. En je weet allemaal wat ook is, hè. In dat dorpje, niet wiet van hier, daar woont dat dokterke al bij een boerderie. Met zijn receptke en zijn baard is hij beslist voorzien omgeving het apart. Heb ger boekpien of heb ger spit, heb ger worm of heb ger last van het gebit, heb ger tandpien of blenjen darm, of heb ger koorts, hij maakt koud, hij maakt warm. Want midden in dat dorpje bij dat dokterke, daar ruikt Gerald de Beierpap. God dan dreer, om te horen het allernieuwste serum van de wetenschap. O kook, doe het in de fles en klots, klots, klots. O kook, doe het in de fles en klots, klots, klots. Daar komt een hoos los, daar komt een hoos los. Geef dan de kleinste kenjer in de lodge, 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 lodge. O kook, doe het in de fles en klots. Ja, dan moet ik toch nog even zeggen wat ook is. Dat steekt de minste wenken op me en dan zegt alle lui weten niet wat ook is. Ook, ik herinner me nog goed, wie ik vroeger zo'n kindje was. Hoe ik voor een cent van die zwarte dingen halen. Van die hoosbebbeltjes eigenlijk, hè. En als ze zo'n, ja, wat was dat voor een ding? Zo'n zwarte piep wil, weet je geen ander woord voor? Ook. Ja, ook. Dat is geen ander woord voor. Nee, dat, ja. Dan denken ze een beetje van dat zwarte ding in het water, hè. Ook in het water. En dan maar klootje met die fles. Ja, dan weet je het toch. In dat dorpje, daar woonde Sjang. Die waar voor 25 drupjes nog niet bang. Die koos hem raken tot 's avonds laat. En waar per jaar toch minstens 12 mooie zaad. Maar toen kreeg hij op zekere dag van dat zekere zwerken in de maag. En toen wordt er onverwacht op een schurkar naar dat dokterke gebracht. Het dokterke dat klopte op zijn rubbekas en zag, het werd een beetje link. Maar es geer nu, chans tot vragen. Weet ger wat er nu al 7 maanden drink. O kook, doe het in de fles en klots, klots, klots. O kook, doe het in de fles en klots, klots, klots. Daar komt een hoos los, dan komt een hoos los. Geef dan de kleinste kenjer in de lodge, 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 lodge. O kook, doe het in de fles
en klots.